Dit is een belangrijke waarschuwing. Orkaan Milton is onderwijs naar Amerika, maar orkaan Kirk is onderwijs naar Friesland. Dus dit is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton is onderwijs naar Amerika en orkaan Kirk is onderwijs naar Friesland. Ik maak nog een levenspakket, maatje. En snel, een tas. Bij een orkaan tinken een soort mensen onder wettersneedse ramp van 1953. Doet de diekenbrutsen en een grut bord van de provincie Zeeland onder wetterkant te staan. Wat, spietig genoeg, een soort slachtoffers. Joch liter wetter. Joch liter wetter. Even mij ga ik alles. Maar hoe zoet maar Jeroen zitten? Jeroen weet het in Amerika. Hier krijgt die grote orkaan op een kop. Jeroen, hoe riest u die daar? Ja, nee, ik weet net hoe ik het hem had. Die orkaan die komt eraan. Ik zit hier in Amerika. Ik maak je nog kleermaatje. Maar het is hartstikke mooi waar. Maar dat is op zich wel logisch. Want die orkaan die is zo vier bij je zwaai. Dat is hetzelfde als van Friesland naar Marokko daar. In Amerika komen eigenlijk alle natuurrampen wel voor. Orkaan, tornado's, vulkaanuitbarstingen en aardbevings. Maar hier waar ik ben, in Colorado, hebben we dat eigenlijk allegaar helemaal net. En ben we best wel veilig. Wat we wel hebben binnen bosbrand en die kunnen wel heel heftig worden. 3 jaar geleden was er een bosbrand die zo groot was dat die oersloeg op de stad Jere, Superior. 1000 gebouwen waren compleet verbrand en 40.000 mensen moesten vluchten voor het vuur. Wij waren veilig, maar het kwam wel echt heel dicht bij u zelfs. Het was al helemaal altijd nee, maar je voorstellen dat je zo het naar hier beginnen moet. Nou, haast 3 jaar later is het goed dat alles wel weer opbouwt, maar dat is juist hier en daar nog wel de gevolgen. Bijgelijks lege plakken dat ooit huizen staan of huizen die nog ombouwd worden. En het feit dat je haast geen bjemmen meer staan. Maar dan ben ik als ik wel benieuwd, hoe gaat dat in oren land? Zie het, hoe zit het bij in Zuid-Afrika? Jeroen, jongen, dat is wel wat denken. Die zie het, die zit in Afrika, die zal wel in de zinnen zitten. Nee, hier rijdt het ook wel eens. Sterker nog, ik ben hier vlakbij Kaap de Goede Hoop en dat zit ik bekend op de Cape of Storms. De kaap van de stormen Cabo das Tormentas namen ze dat voor. En hier stormt het heel vaak. Maar die stormen die hebben we alleen nog in de winter. Hier is het maitiert en wordt het hasimmer, want we zitten in het zuidelijke heelroen. Ja, in Nieuw-Zeeland hebben we ook orkanen, maar ook bosbranden, aardbevingen en soms zelfs een tsunami. Een voorbereiding op een ramp nemen ze hier dan ook heel serieus. Zoals je overal borden, zoals deze achter mij, maar informatie wees helemaal als er een tsunami dreigt. Ik sta nu in mijn achtertuin, dus wij zijn niet heeg en droog. Maar we hebben een tsunami laten maken en toen gingen alle sirenes aan en stonden we klaar om te evacueren. En dat zeker Zuid. De alarmen gaan dus de hele tijd uit. Het strand is leeg, af en toe komt de brandweer langs om te sissen dat het strand leeg is met. En achter je huis hebben we die hele hege heuvel. En we hebben uw tassen daar al deadline. Dus ja, wij stonden dus klaar om de heuvel op te draven als er een grote golf aankomt zo. Gelukkig weer er niks aan de hand en bleef de zee hartstikke kalm. Want ja, we zijn wel nuchtere Friesen en we maken is net zo snel druk. Het is wel goed om die voor te bereiden. Dat is echt heel nieuwsgierig. En jongens, gelukkig hebben we hier in Friesland ook preventie. Hier in Haas stiert de keermorren. En die is heel wichtig voor de veiligers hier in Friesland. Oh, gelukkig. Orkaan Kirk gaat on ons voorbij. Had ik me druk maken om niet. Maar ik ben nog altijd wel nieuwsgierig naar deze keermorren. Deze morren die beschermt zijn heegwetter. Zijn Oost-Streemingen van Friesland. Nou jongens, en dit is dus die keermorren. Dit is toch wat een gek jongens hè. 29% van Nederland lijdt onder het NAP. NAP betekent normaal Amsterdams pijl. 60% van Nederland is kwetsbaar voor overstromingen. Maar gelukkig hebben we damen, dieken, sluizen en de keermorren om ons te beschermen. En houden we droge vorten in Nederland en Friesland. Van nou successen, tieren dank voor het zien en ont een nieuwe Chill International. Hey hoi!